Het is weer tijd om te tekenen. En zoals de oplettende kijkers weten, zijn we aanbeland bij het tekenen van primaten, oftewel aapachtige dieren. En vandaag is het de beurt aan wat waarschijnlijk wel de bijzonderste primaat is van ze allemaal, namelijk de ai-ai, oftewel het vingerdier. Nou, deze halfaap uit Madagaskar is ja, aan alle kanten bizar. Hij staat vooral bekend om zijn gekke handen. Daar gaan we zo meteen eventjes naar kijken. Maar ik begin even met zijn ogen. Die erg groot rood zijn. Dat kunnen we hier niet zien. Maar wel teken ik de pupillen expres klein. Omdat ze dat in het echte dier ook zijn. De ogen staan ook best ver uit elkaar. Voor een... eigenlijk voor wat voor zoogdier dan ook. Ik zat even te denken wat voor zoogdier heeft dan weg. Maar ja, eigenlijk voor alle apen is dat en andere zoogdieren is dat wel zo. Met een spits, vrij spitse snuit. We hebben het natuurlijk over halve apen die nog geen plat gezicht hebben zoals we van bij gewone apen zien. En alles aan zo'n ai-ai ziet er een beetje spookachtig uit. Het is niet, of ja, een beetje macaber. Het is niet voor niks dat ze er in hun thuisland allerlei verhalen en mythes over ze zijn, dat ze gezien worden als een slecht voorteken. Zo zien ze er nou eenmaal een beetje uit. Ik moet de oren ietsje groter doen trouwens, gelukkig kan ik dat snel oplossen. De oren zien er ook compleet zwart uit bij het echte dier, tenminste volgens de foto's die ik gezien heb. En we doen de kop ook best wel plat. Zo. Ik ga hier dus niet een patroon in de kop tekenen, nee. Of in de oren. Ik zorg er gewoon voor dat de oren zo goed als zwart zijn. Niet helemaal. Want dat komt dan ook weer niet helemaal overheen. En ze steken goed uit. Dan moet ik er ook op letten dat het dier in het donkere gezicht ook toch wel een patroon heeft. Met wat wittige of witte vlekken. Het verschilt als ik de foto's zo zag. Ik moet er even op letten dat ze ook ruig haar hebben. Niet overal. Maar wel grotendeels. Ik zorg er ook voor dat het gezicht een beetje donker is. Dit gaat toevallig wel een van mijn tekeningen zijn die ietsje langer zal gaan duren om te tekenen. Vermoed ik zo. Zo. Langs de kaken zien we dit soort haar staan. Zo. En dan blijft een beetje een ruimte over voor wat lichtere kleuren. Dat doen we er gewoon zo. Ik zorg dat de snuit nog een beetje donkerder maken, wat hier moet zijn, waardoor de lichtere kleur net iets beter opvalt. Ik kan even opletten dat het niet weg mag vallen, dat het ook een beetje spits is. Nou, nu die handen dus. Ik kies ervoor om mijn ai-ai zo'n beetje eng in beeld te laten komen. Hier zien we de eerste hand. Ja. Ik moet er even opletten dat de eerste vinger, zeg maar, is de duim. Die is gewoon dun en niet per se opvallend. Dan krijgen we de tweede vinger die ook verdwijnt. Dan een super lange en dunne middelvinger. En die valt hier weg. Een hele dikke, zware middelvinger. Pinkje. En zelfs nog een pseudo-vinger aan deze kant. Geen echte. Maar wel iets vingerachtigs. Zo. Ik kies ervoor om hem zo te tekenen dat ik hem, om de duur van de video niet al te lang te maken, dat hij ook wegvalt achter alles. Ik zorg ervoor dat zijn wacht ook goed zichtbaar is. Hop. Zo'n vinger die is grotendeels, zo'n ai-ai, grotendeels bedekt met donker haar. Zo. Nu komt zijn andere arm. Die teken ik in een iets andere houding. Zodat de hand beter te zien is. Zo, we doen de arm zo. Let op het donkere patroon, donker haar. Kan je allemaal gewoon zo tekenen. Hoef je niet allemaal haartje voor haartje te doen. Een beetje ruig bewegen kun je het soort vacht dat dit dier heeft goed tekenen. Komt de nepvinger. De pink. Ja. Nu even kijken. Ja. De hele dikke, lange middelvinger. Doe het er nu even zo over. Zo. Zo onder bedoel ik. Dan die hele lange vinger.
door het midden. Die tekenen we erachter. En dan nog een normale vinger. Dat moet ik even zo doen. En die duim. Die ietsje, ja, zo. Hop. Zo hebben we het opgelost. Het kon niet helemaal goed uit, maar een goede improvisator met enig talent kan het wel oplossen. Kies ik ervoor om voor de rest te laten leunen op de tak. Zodat ik het ietsje niet helemaal hoef. En zo is hij toch vrij luguber geworden. Niet dat het erge dieren zijn op zichzelf, dat je er echt bang voor moet zijn. Maar zo zien ze er weer maar een beetje uit. Zo. Hopla. Hier nog een beetje. Zo. Zo hebben wij onze ai-ai getekend.